Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Beste kijkers, het is weer zoiets. Aanpoten met Ton. Nu, ik kom net van Toezef. An zit zo tegen mij. Het was net bij de buren geweest. En die hadden een bouquet bloemen op het tafel staan. Daar werden ze bang van. Toen zei het, wie komt er aan die fijnbloemen? Die vrouw had het van een pluktuin. Nu heb ik de opdracht gekregen van mijn vrouw om te kijken wat een pluktuin is. Ik zal niet weten. Hey Diana. Morgen Tom. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoi. Ik heb een heel stom vraag. Ja. Ik ben met de opdracht hierheen gekomen. Wat is eigenlijk een pluktuin? En een pluktuin. Ja, wat denkt ze zelf Ton? Geen idee. Een Geen idee. Nee, een pluktuin, dat is een stuk border. Wat ze zich fijn aanlegt zelf. Ja, nu is ze inderdaad die eigen bloemboeket uit kan plukken. En met name dat ze dan nu in de maand oktober start met het planten van bloembollen. Dat noemen ze verwilderingsbollen. Het zijn eigenlijk meerderjarige bollen. Die komen ook ieder jaar weer terug. Wie ik al zei, de beste maand om ze te planten is oktober. Dan zitten ze inderdaad fijn allemaal in een grondje, kunnen ze wennen aan een grondje. En in het voorjaar dan komen ze in diverse periodes opzetten. En die kan zich dan fijn inderdaad afknippen, mooi in de vaas zetten. En dan blijft ze ook iedere week een heel mooi vers bloemenvaasje vol hebben. Dus dat is niet zoals wie het vroeger was, dat ik die bloembollen weer eruit moet halen en ze dan in de schuur moet liggen en zo. Nee, dat zijn eenjarige eigenlijk. Dit zijn eigenlijk die blieven. Dus die planten ze eenmalig. En die komen ook ieder jaar niet terug. Dus, ja. Hey, dat is meer geld voor mij, hè? Ja, ik denk dat Annie daar heel blij mee is. Ja. En wie gaat dat in zijn werk? Nou ja, die stuit eigenlijk al een hele partij bloembollen. Die zitten al in een grondje. En nu gaan we eigenlijk, ik wil ze zelf gaan uitbreiden. Ik wil meerdere kleuren erin krijgen. Ja, welke zijn het allemaal? Ja, dit zijn krokussen, sieruien, blauwe druifjes, narcissen, tulpen, witte sneeuwklokjes. Oh, dan heb je ook een kleurrijke vaas, hè? Ja, dan hebben ze een kleurrijke vaas en een kleurrijke border ook. En daartussen iets daarna gewoon eigenlijk de sierheesters gewoon en bleuien, wie de hortensia's en dergelijke. Mm-hmm. En eigenlijk, ja goed, wie we net al zagen, de Duitsers een gaatje maken. En de Duitsers gaat vervolgens bij. Een beetje goede bemeste tuinaarde, want uiteraard ook die bollen hebben gaat bemesting, dat is altijd goed. Dan mengt ze zich dat een beetje. Ja, en dan pak ze het bolletje eruit. En dat hoeft er altijd maar één te zijn? En het hoeft er altijd maar één te zijn, ja. Kan ze een beetje her en der kan ze mixen. Als ze eigenlijk kort bij wil zitten, moet ze ongeveer 5 tot 10 centimeter afstand houden. En de boldikte moet ongeveer 3 keer de boldikte, zo diep moesten ze in de grond zetten. Oké. Dus dan zitten we in de grond, zo, in deze richting. Tuurlijk, met het puntje naar boven. En dan gooien we ze dicht. En gezien hoe eigenlijk in deze maand ook weer veel regen komt, hoeft ze eigenlijk er ook geen rekening mee te houden. Kan ze wel nu vandaag beplanten, kan ze bewateren. En dan wachten we af tot het voorjaar wat allemaal eruit gaat komen. Ah ja, dan maken ze met die fijn erin, dan zit er door een paar van die en door een paar van die en dan heb ik de kleuren door. Ja, wit, geel, paars. Oh, dat heb ze denk al gemixt? Ja, ik heb ze al een beetje gemixt. En nu, her en der verspreiden we die dan. En dan hebben we dadelijk op het voorjaar, heel vroeg op het voorjaar, het begint al meestal vanaf februari. Tot en met ongeveer mei, juni hebben ze zijn bloeien. Ja. Dus, helemaal te gek zeg. Ja. De bloemenvaas vol en het kost niks. Ja Diana, geldt dat voor alle bloemen dat je in oktober in de grond doet? Dit zijn dan bloembollen. Dus de beste tijd voor die te planten inderdaad. Nu die vermeerderingsbollen is in oktober, klopt. Kan tot en met december kan dat. Maar als het over planten hebt dan begint voor ons nu inderdaad het plantseizoen weer. Dus over heesters, buimen en dergelijke. Dus oktober is eigenlijk de plantjemaand. Dan begint de plantenmaand, dat klopt. Hé Diana, wat is met dit dan hier zeg?
Ja, inderdaad, het zijn ja, een x-aantal soorten aan vermeerderingsbollen tot wat we hier in ons assortiment hebben. Verschil van krokus tot druifjes weer, tot lelies, door kievits, eitjes, van alles. Dus, eigenlijk te veel om op te nemen. Is te veel om op te nemen. Dus het geeft een legio van mogelijkheden. Ja. Ik kan alles soms ook in de pot kunnen zetten, of niet? Die kan ze inderdaad ook in een pot zetten. Dat moesten dus nu ook in deze periode doen. Die pot zit inderdaad in een grote pot. En de mengt zich verschillende door elkaar. En dan zul je ook zien dat vanaf februari, maart, april, mei verschillende bloemen dan omhoog gaan komen. En die bewaart zich ook weer het jaar daarna. Dus toch ze niet weg te gooien. Ze dan nu met een balkon of gewoon op een terras. Het is ook prachtig om zo in potten te zetten. Ja. Wat een mogelijkheden allemaal. Hè? Het is toch niet... Wat zijn dit hier? Zijn dat ooien? Ja. Of knoflook, wat is het? Dit zijn inderdaad sieruien. Het zijn alliums. Het zijn ook die wat weer bij ons voor in de tuin bestaan. En wie ze daar dadelijk aan zien, wie ze nu op het najaar ook mooi uit zijn. Dit is bijvoorbeeld voor mijn gemeente Landgraaf. De gemeente Landgraaf gaat het nog deze maandje allemaal in de plantsoenen planten. Dat zijn duizenden van die bollen. En dadelijk op het voorjaar is gewoon één mooi park als ze door de gemeente Landgraaf redt. Ja, wie zien die bloemen dan straks ook in de Landgraaf? Zo, het waren echt prachtige grote, Purple Sensation, de naam zet het al, paarse sensatie. Die bloeien zo rond mei, juni, best een lange bloeiperiode. Dan gaan die inderdaad verkleuren. En ongeveer rond juli, dan waren die eigenlijk bruin. Dan zijn ze eigenlijk uitgebloeid. Dus ook wist ze hier zuus. En ja, dan kunnen ze echt letterlijk gewoon zo te grond pakken. En met name voor mensen die wat heel graag doen bloem schikken. Of er nog echt maandenlang plezier van willen hebben, zetten ze gewoon in de vaas. Dus het is niet alleen maar in het voorjaar in de tuin. Daarna kunnen ze ook nog heel lang in die eigen vazen neerzetten. Nou, dan doe ik een oproep aan alle burgemeesters en wethouders van de provincie Limburg. Wat wilt u nu nog schoners hebben in de geveurtuin van de eigen gemeente? Ja, Diane, dat was het weer. Dat is alle informatie die ik nodig had, maar ik zie in de vuur, dat is er weer binnen, hè? Ja, we beginnen nu inderdaad. De camellia's komen al binnen, skimmia's, eigenlijk veel groen blijvende planten. En ja, het boodseizoen gaat beginnen, Ton. Dus, Ja, het is echt oktoberplantenmaat, hè? Anders kan ik er niets over zeggen. Ik zal zeggen, Diana, als ik de volgende keer weer een vreugd zie, dan mag ik dan weer even aanlopen. Hartstikke leuk, Ton. Altijd. Ja, beste kijkers, we zijn de volgende keer beslist weer terug hier bij Limburg Plant. En dan gaan we weer verder met aanpoten met Ton. Ho, er zal aanblijven zijn. Ik heb van Diana alvast een teutje gekregen, zeg. Het gaat de goede kant op. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.